Ik vond het goed de dag van de mooie wolkenpartijen. Dat kwam ik omdat er van de morgen nog opklaringswind. Aan de andere kant bij mij in Haas kon ik nog de buien lezen zien in het op een wat Holland, op een zee. En die buien zo'n staan gewoon actiever worden en staan gewoon ik wat meer het verste loon opkomen. En dat is dan de tijd van het Ierik. Maar de tijd van het Ier is ik wel het waar van morgen. Een complete jesdag. Maar kon ze op stwarmig waar of stwarm. Ik zet het op een richtje. Joen en vannacht nog altijd een aantal buien, maar kon ze op tongen. Vooral in de kustgebieden, in het waardgebied. En de temperaturen liggen vannacht zat tussen de 9 en de 11 graden. Natuurlijk binnen de rik opklarings en de wind uit westelijke richtingen waait. En die is zwak of matig, letter in het waardgebied vrij krachtig. En dan morgen. Meestentijds of heel bewolkt. Het waren het een buiig karakter, maar kon ze op tongen, maar kon ze op windstetten. Dus een waarschuwing voor iedereen op het wetter. En dat kunnen wel eens zwiere windstetten wezen. Vierders een temperatuur om er bij de 16 of 17 graden heen, maar dan de wind. Let op het dag, in de rim van de middag, in de joentijd. Stwarmig krijgt zo'n ontacht, misschien wel storm in het kustenwaardgebied uit het noordwesten waait. Maar het hangt er correct even van hoe de depressie verschoot, of het windveld verschoot, ja of nee. Maar voorlopig kom ik maar die waarschuwing van stormig waar en de windstetten, misschien wel zwiere windstetten. Dus op naar de orde dagen. Waanzin, een dag maar enkele buien of buiken, temperatuur 16 graden. Het is al wat rustiger. En op Tongensje een bui, een buiken, 18 graden. En op Vreed 19 graden en dan ruimt het betiden. Ja, en hoe het weekend eruit komt te zien, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.